In het Wetterskip ben we 13 weken lang efter de schermen bij Wetterskip Friesland. De zeedieken en keringen beschermen ons in de zee. Maar ze zijn wel een barrière van visk die het van het zouten naar het zwierte wetter willen. Die als de iel die het 6000 kilometer zwemt om te paaien en de lietse glazieltjes die hier dan weer hinnen komen. De ielen zwemmen naar de Sargassozee. En dit is een gedeelte van de Atlantische Oceaan waar een protte zeewier of zeeplanten groeien en druwen op het wetter. Het aantal soorten wat je libbet neemt al jaren aan. Dus het is mooi dat er nou viskvriendelijke gemalen binnen. Ja, die zeedieken die ben uiteindelijk kaam. En toen kon de vis net meer naar binnen ta. En het enigste werd dat wij vroeger dus vooral dwanden mee houden. Dat we het wettermateriaal, de veiligheid, dat weer belangrijk. En ja, toen kwamen de grote gemalen. En die hele grote gemalen bij de zeediek. Dus zeggen we echt van dat weer toch vaak hakselmolens, de gehaktmolens. En we zeggen echt wel dat de vis altijd gemaald worden, dat het gewoon als gehakt eruit kwam en dat de vogels er al een keer bij zitten. En dan denken van we hebben hier een Eldorado. Deze hebben we sinds 2 jaar gebouwd. En waarom bouwden wij deze? Omdat wij hebben een heel groot project in Noord-Nederland gehad, Ruim Baan voor Vissen. Hebben we op 17 locaties in Noord-Nederland zijn we aan het monitoren geweest. Hoeveel visjes zitten er nou in die Waddenzee die naar binnen willen? We hebben wel monitor dat er sowieso een hele soort vis hier bij de kustdeel gaan. En ja, vis waarvan we wisten die paaien en die groeien op hier in het binnenland. En die konden nergens meer naar binnen ta. We winnen meer met veiligheid en voedseldwanden dan met het libben in het wetter. Het had wel echt ermee te krijgen hoor, dat we natuurlijk meststoffen, alle stoffen, wat is, zorgen dat het wetter troebelde worden, dat er stoffen in het wetter kwamen die gewoon net goed binnen voor het leven in het wetter. Er is hier een vispassage deadline. We sturen heen een fiets, dat is juist eigenlijk net wat er gebeurt. Maar de camera's die we hier onder wetter plaatsen, maak je voor uzelf, voor het wetterskip, voor u als hele squallen en de studenten maak je het zichtbaar. Maar minstens zo belangrijk ik voor het grotere publiek. Die zien kennen wat gebeurt er nou onder wetter, wat hoort die vismigratie, wat hoort dat in. De glazenhaal bijvoorbeeld, die komt van de Sargassozee. Iedereen roept hier al Sargassozee. Ja, dat hebben wij ook geleerd op school. Het is de Sargassozee. Goed, ik zal het nooit weer verkeerd zeggen. Nooit de oud om leren. Nou, zo oud ben ik nog niet. Dat zeg ik ook niet. Nou, zo kijk je me wel aan. Nou, dat kan je niet zien. Oh. Maar in ieder geval, waar komt die glazenhaal vandaan? Die komt van de Sargassozee, dat ligt bij Mexico. Ja. 6000 kilometer. Hij drijft, hij zwemt niet, hij drijft op een warme golfstroom, drijft hij hierheen. Ja. Verspreidt hij zich eigenlijk over heel Europa. Amerika gaat nog een gedeelte, is wel een ander soort, maar die verspreiden zich hierheen. Na 2 tot 3 jaar komen ze hier aan voor de kust en dan krijgen ze het stadium van een glazenhaal. Je kan je in het aquarium wel zien. Dan is die ongeveer zo lang, het woord zegt het al, een glazenhaal, je kan er dwars doorheen kijken. Dan krijgt hij namelijk de natuurlijke drang om van het zoute naar het zoete te gaan, tegen de stroom in. We helpen ze wel een beetje, want dat moet ik eerlijk zeggen, want ik vertelde net dat we dus tegen de stroom in naar het zoete water toe willen. Maar dat ze in deze bak zitten en ik doe die schuif open, dan stromen ze dus met de stroom mee. En dat ben net Fries, ze met z'n dwars als wat, ze draaien de kopjes om en ze zwemmen achter elkaar de andere kant weer op tegen de stroom in. Ze willen dan niet mee. Maar toch is er iets zo, op een gegeven moment komt hier zo weinig water in, dan denken ze toch van, dan zie je ze hier wel rondcirkelen, dan denken ze van, nou we moeten het toch maar uit. Dan vliegen ze eruit. Maar ik help ze wel een beetje. Want wat doe ik? We hebben gewoon in de automatisering, dat hebben we gewoon meegenomen. Dan gaat gewoon, als hij hier aan het leeg is, dan druk ik even, dan gaat automatisch, gaat even de schuif naar die grote perskokers, gaat even een heel klein beetje open en dan krijg je als het ware een stroming. Krijg je en dan wordt er als het ware nog even extra uitgespoeld. Zo. Nou maar eens Jenny, dit is al je wietvis. Ja. Dit komt dus al van, dat is al met de pomp de boeking in en die komt nou weer via de vispassage naar binnen dan. En dit is dus al je 3 doornige stekelbaas. Je krijgt er, reken maar, liefst 12 miljoen per jaar komen hier van binnen. Ja. Het is een akelig visje. De ecologen zijn heel blij mee, want dat is een teken dat het ecosysteem zich weer aan het herstellen is. Ja. Had je deze tellen willen, je vrienden, die werden er net blij van. De namen zeiden het al, 3 doornig. Hij is voor de lepelaar van belang, want de lepelaar
Die briet op een waddeneiland en die fourageert hier. Nou, hier heeft dus een glaashieltje. Oh ja. De aaibaarheidsfactor is wel groot. Hè? Maar als ze mij bij te knuffelen, dan knuffelen ze hem hartstikke door. En dat vind ik zonde. Dan denk je 6000 kilometer op het teller en dan mag er net doorgaan. Ik vond het wel bijzonder om te zien eigenlijk. Ja, Het zie je niet zo vaak. dat is wel mooi. Om te zien hoe ze het allemaal deden. Je kunt de vis van zee binnenlitten, maar dan moet de waterkwaliteit echt goed wezen. En de kaders zijn echt onpast voor de nieuwe bewoners. Dan is het dus ook belangrijk dat ze hun omgeving wies, waar ze zich even verschoelen kennen. Nou, dat hebben we aan die kant hebben we een ruitkragen, daar kennen ze zich in verschoelen. En hier is dus in het kader van het gebiedsplan is hier al een extra wettergroeven in verband met een betere wetterberging. Maar eigenlijk is hier ook wat natuurvriendelijke oever online, zodat die vis hier ook zich in verschoelen kan. Hier zit de iepening verderop, zitten iepeningen tussen. Daar kunnen ze vanuit het hoofdwetter, kunnen ze hier in deze, nou ja, luwe zone, kunnen ze zich rustig delven aan. Troch de droegte wie er al een simmer een wettertekort. In Oerichel verstikten er al visken. In de buurt van Noordwolde kwam het wetterskip in actie. Nou, er is een watertekort in de Noordwoldige vaart. En we gaan nu met pompen, met een pomp van Van Hek. Die gaat vanuit de boezem gaat hij het peil in de Noordwoldige vaart weer op peil brengen. En dat is ook voor de vele vis die in de Noordwoldige vaart is. En verderop is nog een veenpakket omdat de bescherming is. En ja, daarvoor doen we het. En er zijn ook mensen uit de omgeving die hebben ook gebeld. En die waren ook slim bezorgd. En nou, dat het toch wel. Die zagen ook wel graag dat er wat ging gebeuren, zeg maar. Ja. Waar liepen zij tegenaan dan? Ja, nou, ook al omdat zij zagen ook op vissen dat het niet goed ging en dat de vissen begon te spartelen. En, ja, normaal is het hier een peil van 80 plus. Ja, als het normaal is en dan loopt de stuw ook een beetje over. Ja, we hebben nu een waterstand van 56 plus. Dus dat is een heel verschil. Ja. Dus misschien dat we nu in deze paar dagen niet helemaal tot die 80 plus, maar al komt er een goede 20 centimeter bij, dan is het al mooi. Hartstikke idee! Ik ben grootbracht, maar morgen maar wat niet lekker. Het lijkt het zo simpel even een buiskoerde diek, maar het is wel een beurlijk vol werk. Nou, dit komt haast nooit voor. Nee. Zeker net met droogte. We hadden het één keer, ik had het zelfs één keer jadder bij de Eindhoven. Maar dat wie mij weer giet en dat er een gemaal stekken, een tandwielkast stekken draait wie. Okay. En dan hebben we dit wel een soort acties. Dat van het hacker is mijn grote pomp. Maar mijn droogte hebben we nog nooit beleefd. Tenminste, ik net. Nee. Door de droogte bij Doesburg staan we bij een sluis water terug te pompen. Ja. En vanuit het Amsterdam-Rijnkanaal pompen we ook vlak boven Utrecht water terug te pompen, de polders in. Het is wel aardig let. Ja, maar we maken het erop, dus ik denk dat het al in jou komt. Er komt wetter terugheen dus? Ja, ik denk om een uur of 8:30. Oh. Nou, later hè. Wiekend Lien is uiteindelijk met het meidje van een viskrap op de Zwette in Ljouwert. In dit project wordt cellulose gebruikt uit wc-papier van de rioolzuivering. Joert wordt de trap aansluiten op het wettersysteem. Het is bestuurder Egbert Berends van het wetterskip om de dame iepen te meidje. Iedereen die hier zo hard aan meegewerkt heeft, daar in ieder geval een geweldig applaus voor. Het werd erin troch de experimentele visstrap om er een hichteverschil is van 40 centimeter oer 100 meter. En de vis wil in de streming inzwemmen. Het doel is om mij de versterking van deze cellulose stenen te vervangen die het nodig uit Frankrijk komen matten. Het is nu afwachten hoe lang de ribbels in de visstrap goed blijven.
Zocht na je week weer naar het wetterskip, want dan ben we achter de schermen bij de rioolzuiveringsinstallatie van Drachten.